groot deel van de ruim 200 bewoners van de zogenaamde Jeruzalembuurt in Heezerveld is helemaal niet tevreden met de plannen van woningbouwvereniging Thalys om hun woningen te slopen en te vervangen door nieuwbouw. De SP hield samen met een aantal bewoners een enquête. Meer dan 100 huishoudens deden mee aan die enquête en iets meer dan de helft is voor nieuwbouw. Woningbouwvereniging Thalys heeft uiteindelijk 70% positieve reacties nodig. En zover is het nog niet.